Dit is Papa Alpha 0, Echo Tango, Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 26 februari 2016. Dit is het bulletin van vrijdag. Ik hoop dat er weer mensen naar het ISS hebben geluisterd vandaag. Maandag is nog een herkansing, hè? Dit is zoals Peter PA3PM het ISS vanmiddag ontving. Ja, gisteren maakte ik melding van een AM-ronde op 5 MHz. Veel mensen beseffen het misschien niet, maar de huidige regeling voor 5 MHz is wel een tijdelijke. Op 1 januari 2017 zou er een andere regeling kunnen komen. Het lijkt onwaarschijnlijk, maar het zou ook kunnen dat de regeling helemaal niet verlengd wordt. Het is wat dat betreft nogal vroeg in het seizoen, om het zo maar te zeggen, maar ik heb desondanks bij Agentschap Telecom nagevraagd of het bekend is wat er na 1 januari met 5 MHz gaat gebeuren. Het antwoord daarop was dat dat nog niet bekend is. Iets anders op het gebied van 5 MHz is dat ik wil kijken of ik de data bij de uitzending, naast de gesproken tekst die via PI2NOS gaat, op 5 MHz zou kunnen uitzenden. Of bijvoorbeeld een wat groter SSTV-plaatje. Ik heb dan wat meer ruimte voor wat uitgebreidere data-experimenten. En mensen zonder HF-apparatuur kunnen dan via de web-SDR het signaal oppikken. Ik wil in elk geval een paar keer daarmee gaan testen. Het zou ook kunnen dat dat op een andere amateurband nog beter gaat. Als blijkt dat het erg goed gaat, zou het ook zo kunnen zijn dat ik de Daily Minutes in zijn geheel enkele keer op proef tegelijkertijd ook op 60 meter gaan uitzenden. Ik ben daarnaast van plan om binnenkort een paar keer te testen met de Daily Minutes tegelijkertijd met PI2NOS ook via D-Star. Ik heb al enkele keren de vraag van luisteramateurs gekregen of zij niet ook kunnen bijdragen aan de Daily Minutes. Eén mogelijkheid zou zijn om af en toe live de Daily Minutes te brengen, waarbij luisteraars via Skype zouden kunnen inbellen. Technisch is dat vrij eenvoudig. Ik heb een klein mengpaneeltje aan de Raspberry Pi hangen waarmee ik de uitzendingen doe. Ik ben alleen bang dat dat heel veel tijd extra kost, zoiets, en een hoop gedoe. Maar ik zal nog eens kijken of het echt een goed idee is. Het zou natuurlijk wel leuk zijn om het af en toe te doen. Overigens is het al veel langer mogelijk om iets voor de uitzending in te spreken. Dat is een mogelijkheid die voor de wekelijkse uitzendingen ook af en toe al is gebruikt. Je kunt je bijdrage inspreken via telefoonnummer 033 457 0711. En dat is daar speciaal voor opengesteld. Je krijgt dan eerst een korte tekst te horen en daarna kun je je verhaal doen. En vertel er aan het begin direct bij of de opname zelf eventueel voor uitzending bestemd is. Als dat niet moet, dan moet je dat duidelijk zeggen. Nadat de tekst is ingesproken, ontvang ik daar via de mail een audiobestandje van, zodat ik dat zo in de uitzending kan gebruiken. Het nummer hiervoor is dus 033 457 0711. 033 457 0711. Ja, en één inmelder hebben we alvast. Dat is luisteramateur Bas uit Den Bosch. Zijn reactie is te horen helemaal aan het eind van deze uitzending. Voordat ik met deel 4 van de serie over cryptografie in het Engels begin, laat ik nog een kort stukje van ongeveer 1 minuut horen van de AM-ronde vanmiddag op 5420 kHz in de 60 meter band dus. En dat gaat perfect, dus dan weten jullie dat ook, hè. En nu luister ik weer op de BC312. Oké, Gert, bedankt jij voor het gebrachte rapport. Groetjes vanuit de dieren. En nou ja, dan zet me maar even een keer boven naar de lijst. Want onderaan de lijst vind ik ook altijd zo wat, hè. Dan moet je omdraaien, hè. Dan sta ik dan de meeste keer boven, hè. Oké, we gaan rijden op een stokje. Hé, bedankt. Ik stuur hem nog een keer naar Jan, hè. Dus je hoort het nog wel, Jan, wanneer we even een weekendje naar Roosendaal gaan. Is dat begrepen? Ik bewonder ze regelmatig op allerlei radiomarkten uiteraard ook wel, hè. En nou ja, en dan moet je niet weten allemaal. In the 1920s, the Germans began to use the most powerful cipher machine so far invented. It was known as Enigma, an unsolvable puzzle. This was the machine the Polish codebreakers were up against. They struggled to solve certain Enigma ciphers by trial and error, but the method was hopelessly slow. Then they had a stroke of luck. Captain Gustav Bertrand of the French Secret Service reported a young man working at the German Ministry of Defense had offered to sell secrets. They gave him the code name Ash. French agents met Ash in a dozen European cities to buy classified documents. They included the operating manual for the German Army's version of the Enigma machine. The French shared the manual with the Poles, who now knew exactly how the Enigma machine worked. Later, the Poles passed all their information on to British intelligence. This is an actual German Enigma cipher machine. The keyboard, which was used to put in the letters, and an illuminable panel here,
which the output letters would show up on as you encipher the message. And of course, I must make clear that if I'm putting a message into code using an Enigma machine, the person who's receiving this message must have an identical Enigma machine, identically set up to take the message out of code. To put a message into Enigma cipher, the Enigma operator first had to choose three code wheels from the seven that were available, or the eight later on that were available, put these wheels on their shaft in a particular order, then put the wheels into the machine, add these so-called plugs to a particular position, also prearranged, close the cover, and then begin, sometimes after some additional complications, begin enciphering by pressing letters of the message on the keyboard. So how did Enigma work? The heart of the machine was the maze of wiring inside the rotors. Each one was made of a thick disc of insulating material. Around the edges were rings of metal contacts for each of the 26 letters of the alphabet. Each contact was wired through to a different letter on the other side of the disc. The three rotors were each wired differently, and they were geared so that when the first rotor had moved through 26 positions, the next rotor was nudged forward one notch. Just three rotors produced over 17,000 different cipher combinations before the machine repeated itself. To complicate matters, there was also a fourth disc which was used to direct the signal back through the other rotors. And then on the front of the machine near the keyboard, there was a plug board capable of scrambling letters in a way that added several million possible cipher combinations. So when the cipher clerk pressed A on the keyboard, an electrical current flowed through the maze of wiring connecting rotors and plug board, and the letter representing A would appear on the panel. In the field, the operators removed the rotors and shuffled them three times a day. Initially, the rotors were selected from a basket of five. Later on in the war, there would be no less than eight rotors to choose from. Even if a machine were captured by an enemy, they couldn't use it to decipher messages unless they also had the precise settings of the rotors and the plug board. So great was the final total of possible ciphers. The first six letters were the key, or the indicator, telling the recipient how to set up his Enigma machine to decipher the message. Tingelingeling. Wie is daar? De zendamateur. Vandaag niets nodig. Ook geen morse QSO? Nee, vandaag dus niks. Jammer. Aanvullende informatie bij de uitzendingen is te vinden op www.pa0ete.nl. Mail verder gerust je tips, commentaar en desnoods prietpraat naar x-xdv.me. Vergeet trouwens vanavond niet om te luisteren naar de lange uitzending om 10:30 op PI3 UTR. Hier is Bas uit Den Bosch. Dankjewel, John, voor de uitzending.